Vandaag was de eerste dag van de rechtszaak van de moord op Ishelle, waar de verdachte vertelde wat er volgens haar gebeurd is. Dan ben ik rechts gestaan en dan heb ik een duw teruggegeven en dan is Ishelle met haar hoofd tegen de rand van de verwarming gevallen. En ook de familie van Ishelle sprak vandaag in de rechtszaal. En verder in deze Zeeland nu. Containerreus vast na technische storing. En na 3 jaar eindelijk weer bedrijvenbeurs. Goedenavond. Sandra H., die verdacht wordt van de moord op Ishelle van der Velde uit Oostburg, moest vandaag voor het eerst voor de rechtbank van Middelburg verschijnen. Volgens Sandra heeft ze Ishelle gewurgd nadat hij tijdens een worsteling bewusteloos was geraakt. De familie van Ishelle las emotionele verklaringen voor vandaag in de rechtbank. En bij de rechtbank daar is Mercy Kamermans. Mercy, jij was er de hele dag bij. Is er al een eis bekend? Nee, die is er nog niet. Eigenlijk is bijna de hele dag besteed aan het ondervragen van Sandra over wat er nou allemaal precies gebeurd is. Ja, die dag dat Ishelle om het leven kwam en ook de dagen erna. En ja, dus nog geen eis in deze geruchtmakende zaak. Op 15 december 2020 verdwijnt de 29-jarige Ishelle van der Velde uit Oostburg spoorloos. Een aantal mensen in haar omgeving ontvangt een berichtje dat ze er even tussenuit is, maar hebben meteen een niet-pluisgevoel. Als moeder heb je heel snel door dat het gewoon echt heel erg mis is. En ja, dan is je kind van het een op het andere moment verdwenen, krijg je geen contact meer. En daar word je gek van. Na vele tevergeefse zoektochten van politie, familie en vrienden naar Ishelle wordt op 9 februari 2021 Sandra H. aangehouden als verdachte. Ze heeft een spiritueel winkeltje in dezelfde straat in Oostburg als waar Ishelle haar naaiatelier heeft. In de winkel van Sandra worden sporen gevonden van een misdrijf. GPS-gegevens uit de auto van Sandra leiden de politie naar het water bij retranchement. Daar wordt Ishelle's lichaam in delen teruggevonden. Het was vandaag de eerste dag, Mercy, dat we de verdachte Sandra H. hoorden spreken. Wat zijn we nou te weten gekomen? Ja, we zagen natuurlijk hoe zij zich voordeed komen. Het is een kleine vrouw, ze praat zachtjes. Ze vertelde wel veel, maar ja, ook weer niet alles voor het gevoel van het OM. Ja, wat ze onder meer wel vertelde is dat er op een gegeven moment sprake was van een driehoeksverhouding tussen haar, Ishelle en haar partner Felix. En dat op een gegeven moment Felix en Ishelle verliefd op elkaar werden. En ja, waarschijnlijk heeft zij zich toen een beetje het vijfde wiel aan de wagen gevoeld. En toen is er uiteindelijk een discussie ontstaan tussen Sandra en Ishelle. En daar vertelde ze dit over. Dan ben ik rechts gestaan en dan heb ik een duw teruggegeven en dan is Ishelle met haar hoofd tegen de rand van de verwarming gevallen. Alles zag zwart voor mijn ogen. Omdat ze bewusteloos was. Ik raakte in paniek. En toen? Heb ik zachtjes haar keel dichtgeknepen. Ja, moeilijk denk ik voor de familie om dit allemaal aan te horen. Hoe reageerde de familie? Ja, er waren vandaag wel meerdere pijnlijke momenten. Zelfs zo pijnlijk dat zowel de moeder als de broer van Ishelle even wegliepen uit de zaak, uit de zaal, omdat het ze gewoon even te veel werd. Wat ik heel knap vond is dat vader, moeder en broer van Ishelle allemaal een slachtofferverklaring hebben afgelegd. Ja, daar kwam ook veel emotie bij kijken. De moeder van Ishelle die durfde het zelfs aan om te gaan staan op zo'n manier, ja, dat eigenlijk Sandra niet anders kon dan die moeder aankijken. En dat deed ze ook wel. Ja, Sandra die leek onbewogen, maar ja, het was een heel emotioneel betoog. Zo vertelde de moeder van Ishelle iets heel pijnlijks. Bijvoorbeeld, ja, dat zij nog zou gaan vragen bij Sandra van, goh, weet jij iets van Ishelle en waar ze is? En ze zijn ook haar winkel binnengelopen, hebben zelfs nog een beetje daar rondgekeken. En op dat moment bleek dus dat Ishelle dood lag in het pashokje van haar winkel. Ja, terwijl zij daar gewoon rondliepen. En dat is natuurlijk een heel erg vreselijk idee. Hoe gaat de zaak nu verder? Ja, morgen begint het weer. Dan begint de dag met de officier van justitie. Die zal gaan vertellen wat voor straf hij vindt dat Sandra verdient. En daarna komt de advocaat van de verdachte aan het woord. Ja, en die zal natuurlijk proberen
wellicht om die straf wat lager te krijgen dan wat er geëist is. Mercy Kamermans, dankjewel. Containerreus MSC Catharina ligt sinds vanochtend stil tussen Breskes en Vlissingen. Het schip ging voor anker na een technische storing. Rond 5 uur vanochtend brak er brand uit in de schoorsteen van het schip. Het schip was toen onderweg van Antwerpen naar het Franse Le Havre. Het overige scheepvaartverkeer heeft geen last van de storing. Ter bewaking ligt er wel een sleeboot bij het schip. Vissersdorpen moeten zichzelf beter promoten om zo hun maritieme geschiedenis te bewaren en om meer toeristen te trekken. Dat klonk vandaag op een Europese conferentie over vissersdorpen in Middelburg. De visserijgemeenschappen in Zeeland die hebben over het algemeen een lange traditie en een grote maritieme erfenis. En het is de kunst om proberen die maritieme erfenis te gebruiken om de gemeenschappen een nieuwe impuls te geven. De traditionele visserstrui zou een rol kunnen spelen bij die promotie. We staan hier vanochtend bij de stichting Zeeuwse Visserstruien. Die hebben, want de visserstruien zijn maritieme erfenis, die hebben dat een nieuwe impuls gegeven en verkopen die truien vandaag als modern, als hip kledingstuk, waarmee je gezien wil worden. Schouwen-Duiveland is de beste tegelwipper van Zeeland. De afgelopen maanden zijn in de gemeente ruim 18.000 tegels verwijderd om plaats te maken voor groen. Daardoor kan het water beter worden opgenomen in de bodem. Wethouder Ankie Smit is blij. Ja, zeker. Heel blij. Het betekent dat we weer een stukje vergroend zijn op het eiland. Op het schoolplein van basisschool Binnen de Vesten in Zierikzee zijn veel tegels verwijderd. Het is een goed voorbeeld van hoe het zou kunnen. We zien hier enorm veel perkjes die zijn aangelegd, waar dus tegels gelicht zijn. En hier komt dus meer variëteit, het water kan beter doorgelaten worden en de kinderen hebben ook andere plekken om te spelen. En vandaag zijn alle winnaars bekendgemaakt. Schouwen-Duiveland werd in het landelijke klassement van het landelijk kampioenschap tegelwippen 11e. Ongeveer 25.000 mensen zullen de komende dagen elkaar begroeten in de Zeelandhallen. Want voor het eerst in 3 jaar wordt de netwerkbeurs Contacta weer gehouden. Het thema is dit jaar een nieuwe balans. En dat klinkt misschien een beetje vaag, maar dat valt in de praktijk best mee. De nieuwe balans, dat is dus waar bedrijven op dit moment naar op zoek zijn. Denk bijvoorbeeld aan thuiswerken of juist op kantoor. Maar ook de zakelijke balans is heel erg belangrijk. Want hoe hou je je bedrijf gezond in deze lastige economische tijd? Nou, en daar zal dus tijdens deze Contacta veel over gesproken gaan worden. Want het is al lang niet meer alleen handjes schudden, visitekaartjes delen en netwerken. De laatste jaren gaat het namelijk ook om het volgen van workshops en lezingen die gegeven worden door bekende Nederlanders. En mede daarom blijft dit voor heel veel bedrijven een belangrijk evenement. Er gebeurt veel op de Contacta. Er zijn presentaties, er wordt gepraat en genetwerkt, maar er worden ook deals gesloten. Voor sommige bedrijven is de Contacta heel belangrijk. We waren er eigenlijk al vanaf het begin bij en alle jaren hebben we er gestaan. En wat wij vooral leuk vinden is dat we op de Contacta staan, dat we onze bestaande relaties weer spreken. Er komen heel veel klanten langs in een korte tijd, in 3 dagen. We komen ook in contact met nieuwe klanten. Bijna 25.000 bezoekers in 3 dagen komen naar Goes. Een mogelijkheid voor bedrijven om zich te presenteren. Maar het is in de loop der jaren veel veranderd. Mooiere stands, serieuze bedrijven, die hebben echt wel een professionalisering doorgemaakt. En als ik kijk naar onszelf, in het verleden stonden we met heel veel techniek op de stand. Lieten we van alles zien, trokken van alles uit de kast. En tegenwoordig is het toch meer dat we eigenlijk ruimte maken om even te kunnen zitten met een klant. En een klein stukje techniek daarin meenemen. Dus dat hebben we zelf vooral veranderd. Bedrijven willen natuurlijk geld verdienen. Lukt dat nu ook tijdens zo'n beurs of is het vooral een kwestie van handjes schudden? Er komen ook altijd nieuwe klanten met de aanvraag, bijvoorbeeld voor camera-installaties, IT-oplossingen, telefonie. Dus automatisch komen er ook nieuwe klanten uit. En we nemen ook wel eens mensen aan die voorbij komen op de Contacta. Ik werk in de techniek, ik zoek een nieuwe baan. Dus heb je wat leuks voor mij? Dus het levert absoluut wat op. Tijdens de Contacta worden er de laatste jaren ook steeds meer lezingen gegeven en workshops gehouden. Dat is ook een vraag die bij ons speelt. Nu doen we het nog niet. Maar misschien voor de komende jaren dat we er toch iets mee gaan doen. Dat je eigenlijk klanten heel gericht, bijvoorbeeld voor de zorgsector of voor de industrie. Dat je eigenlijk in een kennissessie kan bijpraten over de nieuwste ontwikkelingen. Dus dit jaar doen we het nog niet, maar misschien in de toekomst wel.
De Contacta is dit jaar met 300 exposanten volledig uitverkocht. Meer dan 10.000 vierkante meter aan beursvloer. Dat betekent 2 hallen compleet gevuld met stands. De derde hal blijft dit jaar leeg, want die wordt momenteel gebruikt voor de opvang van asielzoekers. De Contacta duurt nog tot donderdag. Deze dinsdag was in Zeeland een afwisseling tussen wolken en opklaringen. Heel de dag was er ook een matige tot krachtige wind. En morgen wordt het regenachtig, maar vanaf donderdag dan zien we weer relatief rustig en ook vrij zonnig najaarsweer. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.